U vraagt waarom is het nodig om ieder jaar mijn huur te verlengen, terwijl ik daar bomen op heb geplant die daar in principe voor 200 jaar kunnen staan. En waarom zou die termijn niet langer kunnen? Als eerste wat ik aan wil stippen is dat het jaarlijks verlengen van de huur, dat is niet iets nieuws dat we hebben opgeschreven. Dat is op dit moment ook al zo. Op dit moment is het ook zo dat huur in principe voor 1 jaar is en dat u dat jaarlijks moet verlengen. Dus in die zin is er nu niet iets nieuws opgeschreven. En dan vervolgens over de discussie, zou het ook langer kunnen? Ja, dat zou kunnen. De afweging die wij gemaakt hebben om het op te schrijven zoals we het op hebben geschreven, is dat er zijn redenen om grond in huur uit te geven. Dat wil namelijk zeggen dat je daarmee ook voor jezelf een bepaalde flexibiliteit inbouwt. Die flexibiliteit wordt natuurlijk groter naarmate de huurtermijn korter wordt. En de zekerheid voor u als gebruiker die wordt groter naarmate die termijn langer wordt. We hebben er nu voor gekozen om de huidige praktijk door te zetten. Dus de jaarlijkse verlenging om dat op te schrijven. Maar ja, als de Raad daarvoor kiest, dan kan dat uiteraard langer worden. En daarmee betekent dat dus dat de Raad daarmee zichzelf iets meer inperkt qua vrijheid. Maar dat is aan de Raad. En technisch gezien is het natuurlijk geen enkel probleem om die periode langer of korter. Dus die periode is in die zin vrij.